U weet als geen ander dat de mondiale luchtvaart voor grote uitdagingen staat. Niet alleen moet de luchtvaart herstellen van de enorme klap na COVID-19, maar ook zal de sector haar verantwoordelijkheid moeten nemen in de aanpak van de klimaatcrisis, met het beperken van schadelijke broeikasgassen. Een crisis die juist ook hier op Bonaire en op de andere eilanden heel erg voelbaar is. Zo was ik op Curaçao gisteren bij een conferentie over klimaatadaptatie op en voor de eilanden. We moeten naar een meer duurzame manier van leven, ook in de luchtvaart. En schonere en stillere vliegtuigen, die vormen de license to operate voor een sterke toekomstige luchtvaart. Begin november vond op Aruba een conferentie plaats over elektrisch vliegen. Juist de vluchten tussen bijvoorbeeld de ABC-eilanden zouden al heel snel elektrisch kunnen gaan vliegen. De afstanden zijn klein, het aantal passagiers is te overzien, waardoor een elektrisch vliegtuig hier al snel ingezet kan worden. Met de inzet op verduurzaming draagt Flamingo Airport en Bonaire een steentje hieraan bij. Ook bijvoorbeeld met het plaatsen van zonnepanelen op het parkeerdak. Tot slot, ik wil gezaghebber de heer Reina, gedeputeerde Tielmans en andere betrokken partijen danken voor de goede samenwerking om tot dit masterplan te komen. Met de bijdrage, zowel in commitment als financieel vanuit bestuurlijk Bonaire, geeft u aan veel belang te hechten aan een goede en veilige luchthaven. En ik heb er het volste vertrouwen in dat we samen met de luchthaven en het bestuurscollege dit masterplan zo snel mogelijk van papier naar praktijk gaan brengen. Een van mijn voorgangers, die als minister, zei ooit: een flamingo is een toonbeeld van elegantie, maar vooral van stabiliteit. Want als je op één dunne poot zo stevig kunt staan, dan ben je stabiel, dan heb je vertrouwen in de toekomst en voel je je veilig. Nou, dames en heren, dat zijn cruciale eigenschappen voor een moderne luchthaven. Die woorden wil ik hier vandaag graag herhalen, want met de uitvoering van dit masterplan kan deze luchthaven een gezonde en vliegende start maken richting een mooie toekomst. Een luchthaven voor toeristen, maar ook en vooral een luchthaven van en voor de inwoners van Bonaire.